langs. Kent je het programma trouwens? Ja, dat ken ik wel, ja. En dan komen we dat superleuke winkeltje tegen vandaag. Ja, dat is toevallig al een jaar of 3 geleden is er een filmwedstrijdje geweest van Limburg. En toen heeft een filmteam hier, die hebben dit ook, hebben ze een filmpje, en dat is ook door L1 uitgezonden ook nog ooit. Serieus? Ja, ja. Die hadden dat ook ontdekt. En zat in dat filmpje ook een gesprek met? Ja, heel kort. Ja, dat was meer het idee eromheen. Er waren maar filmpjes die een bepaald, of iets voor 7 of 8 minuten mochten zijn. Dat was een kortfilm, shortfilm-wedstrijd. Dat was toen in het oude museum van Bommel van Dam is toen de uitreiking geweest van de prijzen. Want er was meer films en meer onderwerpen. Wat was grappig. Ja, dus nou is het de 2e keer dat er hier gefilmd wordt. En hoe loopt het winkeltje? Heel leuk, heel leuk. Er zijn heel veel mensen die het snoepwinkeltje noemen. Want het is een hobby, ja, je ziet, het is geen verdienste. Ik ben er nog niet op vakantie van kunnen gaan. Dus. Maar het is gewoon een hobby van me. Nou, het ziet er een beetje uit als vakantie. Ja. Ik heb toevallig dit jaar nog wat vernieuwd, want het was een beetje vervallen aan het worden door. Het staat continu in het weer en wind en hout. Ja, dat is natuurlijk niet zo. Ja, het onderstel dat is een oude kruiwagen. Dus dat is een stukje basis. Het staat dag en nacht buiten? Het staat dag en nacht buiten, ja. Dat kan iedereen het er meenemen. En ik moet zeggen dat ik eigenlijk zelden dat er zomaar iets mee wordt genomen. Niet dat ik het nakijk van is er 1 plantje weg of 3 plantjes, want dat zie ik ook niet altijd hoor. Maar dat gaat heel goed. Nou zie ik u net thuiskomen met een glashark. Ja. Nou, ik kom net van de Jeu de Boelbaan. Ik doe de Jeu de Boelbaan. We hebben dinsdagmorgen een Jeu de Boel groepje van 10 tot 12. En dan doe ik 's morgens, voordat we beginnen, doe ik de baan aan met nog iemand hoor. Met 2 man doen we de baan een beetje bijhouden. Waarom 10 voor 12? Nee, van 10 tot 12. Oh, 10 tot 12. 10 tot ik dacht 12. 10 voor 12, wat een raar tijdstip dan. En om 11 uur is er dan iemand die om de beurt neemt iemand koffie mee. Dat is heel gezellig. Heeft u altijd groene vingers gehad? Nou, eigenlijk niet. Want ik zie daar iets staan. Wel groene vingers, tuinadviseur. Ik ben tot mijn 50ste heb ik op kantoor gezeten in de financiële zaken. Toen ben ik door een samengaan van bedrijven ben ik in een ontslagssituatie terechtgekomen. En een hobby was van me. Ik had tuintekenen een cursus gedaan en tuinarchitectuur. En toen ben ik door omstandigheden van mijn hobby op een gegeven moment mijn werk gaan maken. En u bent echt in het diepe gesprongen dan? Ja, dat was inderdaad het diepe. Ja. Want u bent dat zelfstandig gaan doen? Ben ik zelfstandig gaan doen, ja. Ja, ik had gezien de voorgaande zaken die ik had meegemaakt, wilde ik niemand meer bij me hebben of wat dan ook. U wilde ook niet meer voor een baas werken? Nee, ik wilde niet meer. Ik wilde geen stress meer hebben van het moet. En dat ging prima. Alleen ja, goed, ik heb 3 keer een hartinfarct gehad, dus het was altijd een beetje schipperen. En dan is het als zelfstandige is het een moeilijke zaak. Ja. En dan hoop je maar dat het niet te lang zonder werk zit, want maar het is allemaal goed gegaan. Dus, en nu is het puur alleen maar hobby en leuke dingen doen. Betekent dit nou ook dat uw tuin, want ik neem aan dat u achter het huis ook nog een stukje tuin heeft? Ja, en daar kweek ik ook de plantjes. In de tuin en helemaal achteraan heb ik een kastje staan. En we hebben een gezamenlijk pad hierachter. Daar ben ik eigenlijk de enige die dat gebruikt en dat staat ook bij mij helemaal vol met plantjes. Dus Hoe kom je daar dan? Dat gezamenlijke pad? Dat gezamenlijke pad, dat is hier Moet je helemaal omlopen? Nee, ik kan zelf. Nee, vanuit de tuin is dat zo te bereiken. Dus dat ligt aan eigenlijk is dat een stukje wat bij mij hoort. Maar het is gezamenlijk, we hebben recht van overpad. Recht van overpad? Ja. En om eruit te komen, uit het pad buiten hier naartoe, is daar in dat verbindingsgangetje, daar is een deur. Hey, en hoe gaat het nu inmiddels met u? U Heel zegt goed. 3 hartinfarcten. Ja, nee, maar dat laatste is alweer 9 jaar geleden op de trouwdag.
Op uw eigen Ja, op trouwdag? mijn eigen trouwdag. En niet dat ik daar nou problemen mee had hoor, maar toch. Er was geen sprake van Nee, overmatige er was geen stress, nee. nervositeit? Nee, voor de rest gaat het goed. Ik heb geen verder... Is er nog aan u gesleuteld of iets dergelijks? Nou, ze hebben 3 keer hebben ze stents ingebracht. Dat gelukkig hebben ze niet diep hoeven te snijden. En uw vrouw, waar is die nu? Die is volgens mij, die ging een stukje fietsen met de hond. Want we hadden al aangebeld. Het kan best dat ze niet thuis is nog. En u zegt, de zoon die is al uitgevlogen? Ja, die is al uitgevlogen. Ja, die is in de tussentijd ook al bijna 50. Dus. En waar is die gebleven? Die is in Den Bosch gebleven. Oh. Ja, die is naar Den Bosch. Ja, hoe is hij daar terechtgekomen? Hij studeerde in Nijmegen en een studievriend van hem en daar, de zus van, daar is hij mee bevriend geraakt. En zo is hij in Den Bosch terechtgekomen. Eerst in Tilburg, toen in Den Bosch. En in de tussentijd is die relatie ook uit elkaar. Nu heeft hij een relatie in Leiderdorp. Oh god. Maar hij woont nog zelf, want ja, zijn dochter die woont tussen bij hem en bij zijn ex dan. Dus zolang die nog niet uit huis is, blijft hij in Den Bosch wonen en pendelt hij tussen Den Bosch en Leiderdorp. Oké. Ja. En hij, Gaat je dat niet als ouder dan aan het hart als je kind, ja, als de relatie op de klippen loopt? Ja, dat is natuurlijk nooit leuk. Maar ja, daar kan je als ouder toch weinig aan willen. Het is tegenwoordig sowieso wat moeilijker om relaties vast te houden schijnbaar dan. Ja, hoe komt dat toch? Ja, ik denk het vrije wat er gekomen is, ja. Misschien had ik ook wel meer. Ik heb nog heel in de verte een relatie met mijn eerste vriendinnetje. Oh? Ja, daar heb ik nog altijd contact mee. Uw vrouw weet daarvan? En mijn vrouw weet ervan. Jawel, ja. Dat is geen geheim verder. Maar echt uw allereerste vriendinnetje? Mijn allereerste echte vriendinnetje, ja. Die is dan met een vriend van me getrouwd. Dus, Oh, dus u viste achter het net? Ik wist, nou, nee, zo is het niet. Nee? Ik heb het zelf afgesloten. Oké. Alleen had ik daar natuurlijk wel later weer spijt van, dat heb je. Maar als jonge knul wil je stoer blijven doen en zeg je, oh, dat... Maar goed, maar ik heb een hele fijne vrouw ontmoet op vakantie in Domburg. En dat was een Venlose. Een Venloos meisje? En mijn moeder zei op een gegeven moment van, jij moet niet haar naar Rotterdam, want ik kom oorspronkelijk uit Rotterdam. Jij moet naar Venlo toe. En daar ben ik mijn moeder nog altijd dankbaar voor, want ik heb er geen spijt van, geen moment. Wat is er dan zo leuk aan Venlo? Want er is een behoorlijk verschil, denk ik, tussen Venlo en Rotterdam. Ja. Nou, ten eerste het gebied. Het is hier rustiger, ruimtelijker. Je zit zo in de natuur. Op de hei? We zijn natuurmensen, we fietsen heel veel. Dus we hebben hier allerlei mogelijkheden. En natuurlijk de vrouw zelf, hè? Hoe heet ze? Ineke, oorspronkelijk, maar iedereen noemt haar In. En de vader noemde de papa's Intete. Pardon? Papa's Intete. Intete? Intete, ja. Dat is een koosnaampje dan. Maar ze heet In, dus papa's Intete. Ja. Hey, maar toch, dat vind ik opmerkelijk dat met de wetenschap en ook de goedkeuring, neem ik aan, van Intete, Ja. Dat u nog steeds contact heeft met uw eerste serieuze vriendinnetje. En hoe gaat dat contact dan? Nou, ze is hier ooit een keer nog komen logeren, een paar jaar geleden. Wij gaan wel eens ze woont in Vlaardingen tegenwoordig. Maar dat komt ook omdat we nog... Ja, mijn vrouw heeft dat contact hersteld. Nou. Toen ik 50 werd, heeft zij dus alle oude bekenden van Rotterdam dan opgetrommeld en hier naartoe laten komen. En zo is dat contact weer ontstaan. Toen een van ik had een vriend, met z'n drieën waren wij als vrienden. Een van die vrienden die kreeg op een gegeven moment kanker. En toen hebben we contact gehouden, gingen we elk jaar, 1 of 2 keer per jaar, gingen we met z'n zessen ergens naartoe, een paar dagen. Mm-hmm. En zo is dat contact eigenlijk gebleven. En toen, in de tussentijd is allebei die vrienden zijn overleden in de tussentijd. Maar zodoende is dat contact met haar gebleven. Hoe heet ze? Yvonne. Yvonne. Ja. Wat een bijzonder verhaal. Ja,
Maar dan heeft u dus eigenlijk in uw leven 2 vrouwen uit duizenden ontmoet. Yvonne, Eigenlijk wel, want ja. anders kreeg u daar later geen spijt van. Maar ook In, Ja, en dat is uit Venlo. Ja, ja. Ja. Nou, eigenlijk wel, ja. Heel bijzonder. Ik heb geluk gehad in het leven. Ja, Dat is zonder meer. Ik heb een goed leven, tot nog steeds hoor. Ja, Ik wil het houden. want volgens zo. mij bent u nog hartstikke vief. Ja, nou, ik probeer alles zoveel mogelijk te doen nog. Lekker op de fiets, jeu de Op de boele. fiets, jeu de boele, vanmiddag biljarten. Bent u ook zo'n senior die eigenlijk tijd te Nou, kort... ik vraag me wel eens af, hoe heb ik ooit kunnen werken?